Ondernemerschap wil eigenlijk zeggen dat je continu bezig bent met het verbeteren van hetgene wat je doet. En niemand heeft de wijsheid in pacht. Voordat wij open gingen was het al heel lastig van ja, wat worden we? Worden we een bed and breakfast of worden we een hotel? Het was lastig omdat wij wel de faciliteiten en het niveau van een hotel hebben. Uiteindelijk zijn we toch naar bed and breakfast gegaan. En dat had ons een beetje getriggerd van god, ja, hoe kunnen we dat nou beter in beeld brengen? Nou goed, en we waren op de hoogte gebracht dat de provincie een subsidie kon verstrekken. Eén, onze HOTEP-gedachte. Daarvan wilden we checken van god, datgene wat we nu hebben, liggen dan eventuele verbeterpunten. En als je dat dan weet, hoe doe je dat dan in marketing en in communicatie-elementen omzetten? Bijvoorbeeld in je website, of in je sociale media, of in je gastvrijheid. Ik ben Kai Rijnen, 34 jaar en eigenaar van Limburgs Uitje. In de winter is het een heel stuk rustiger. We hebben natuurlijk wel escape rooms en wat spelshows die we binnen kunnen doen. Maar om door te kunnen draaien moet er iets anders gebeuren. We zijn met een plan bezig en dat gaat een stukje verder dan wat ik normaal gedaan heb, qua investering ook. En daar wil ik wat meer zekerheid over hebben of dat de gedachte goed was die ik had daarover. En daarvoor kon je een stukje subsidie aanvragen bij de provincie. En daarvoor hebben we eigenlijk advies ingeschakeld. Dankzij de provincie en de expertise die ze daar hebben en over de kennis van de markt hier in Limburg zijn we toch een stukje verder gekomen door ook wat kleine aanpassingen in het plan te kunnen maken, zodat het toch toekomstbestendiger is. Ik ben Laura Lazzarini en samen met mijn man Rob Kemmeren hebben we het initiatief Leisure Lab Limburg opgestart dit jaar. En binnen Leisure Lab Limburg staat kennisdeling centraal. Dus wij vinden dat we door van elkaar te leren, we allemaal sterker en beter worden. En wij hebben eigenlijk als doel om ons goed te verenigen en proberen het voor de toeristische ondernemers makkelijker te maken. Een toeristisch ondernemer heeft eigenlijk nooit tijd om dat te doen. Dus we hebben afgelopen jaar bedacht van, nou, dan gaan wij die bal oppakken. En toen zijn we naar de provincie gegaan, omdat de provincie een subsidieregeling had waar het kennisdeling een onderdeel van was. De provincie was eigenlijk gelijk heel erg enthousiast. En wij zijn daar ondernemers bij gaan zoeken die hetzelfde geloven als wij geloven. Dat je onderwerpen met elkaar kunt bespreken en dus ook gewoon vertrouwen hebt dat wat daar op tafel komt ook soms wel eens kritische informatie is. En wat kan je dan misschien van ons leren is door het toch breder te gaan trekken. Hè? Dus niet alleen maar het lokaal te gaan doen, maar eigenlijk door heel Zuid-Limburg te proberen te trekken. Dat je wat meer samenhang gaat krijgen. En ik denk als je dat loslaten goed kan doen, dan ga je ook vanzelf makkelijker delen. En dan kan je ook makkelijker bij andere mensen gaan kijken en dan krijg je ook zaken terug. Dus wie goed doet, goed ontmoet in dit geval. Praat eens met mensen, win advies in en luister ook naar andere mensen. Want ondernemers zijn vaak natuurlijk een stukje eigenwijs, dat ben ik zeker. Maar in dit geval heb ik toch proberen naar andere mensen te luisteren en dat is goed bevallen. Dus ik zou echt alle ondernemers, en dan gaat het niet alleen over marketingvragen of over een communicatievraag. Het gaat ook over productverbeteringen. Het gaat ook over hoe kan ik mijn eigen gastvrijheid verbeteren. Op een heel breed vlak kan dat subsidietraject ingezet worden. Dus ik zou zeggen, ondernemers, maak er gewoon gebruik van.